Away bro, jij nam ook al echt van hem, maar dat is zat me bro. Nee, mijn broer, kijk like nou, ik val op mijn fouten. Hij man is zat in wat maakt me terug gaan voor zingen. Maar dit was laatst al, ons gaan nog zo maken man. Oh, Nou, na een tijd toch daar. Hij is later zei. En dan nog een ding wat ik wil vertellen, ik moet watch van mijn slag is. Is dat man? Yo, Snipe. Yes, Owens. Hey, Alright, that's it. smile man. Kijk eens, breng een beetje nieuws man. Aha. According to dit, Zan en pilletjes bouw. En ze heeft Zan gekregen. China is bijskillen al twee gekregen. Maar Zan heeft ons afgehaald. China is nou net pilletjes het ons geraakt, maar hij is weggekomen. Kijk je Owens, volgens mij goed wat ik gediscussed heb samen met Spinnerkop, ne? Nou hé. Jullie weten maar zo van die business trip van mij, ne? Ja, nee. Maar nou, hij gaat zeker binnenkort nou, de transport die komt. Delivery van hij kidnap victim. Oké. Ik wil helemaal niet boven overzien voor mij, man. Nee, Dat hij dan net smooth loopt. Dat hij mensen hij shipment kan vat. Oké, right. Ja, en dan die andere ding is, jullie moeten maar in contact blijven ook samen met Spinnerkop, ne? Want ik en Spinnerkop is gekoppeld. Zie je, zo vat instructies van hem af. Want ik ga hem voor hem zeggen wat ik wil hebben. Jullie moeten nog voortgaan niet zo, waar jullie weg is. Nee, is recht. Er is nog een hele paar dingen wat we doen raad. Verstaan jullie? Alsjeblieft, houden. Ja, nee, maar zoals ons zei, jong, hij niet nog waren niet, maar om daar is geteld, hij heeft politie zien en ze gaan nou draai maken hebben om er iets. Dat is recht zo. Hou me op wachten. Jere, ik vraag jou niet veel. Waar is mijn kind? Ik weet niet eens niet. Waar slaapt ze? Krijg ze warm of krijg ze koud? Erik is maar niet de ma. Maar dat ik verkeerd gedaan dat ik dit moet. Breng mijn kind terug, Heer, alsjeblieft, breng mijn kind terug. Heer, alsjeblieft. Breng mijn kind terug. Ik kan niet zo naar haar, Heer, alsjeblieft. Zeg me net, wat wil je? Ik moet ik doen om mijn kind terug te krijgen? Hallo, hoe lang moet ik nog veel wachten? Kan je aankomen alsjeblieft? Er is een broer, jammer hoor, zuster man. Ja, bro, problemen gebeuren. Jullie enige niet zal gekregen van haar. Nee, die spier erin gekomen hebben met zo'n gepraat van die zaak. Zo. Ja, wat is je naam? Misschien stuk foto's opgezet van haar. Ja, ik heb weer geplakt overal. Nee, ons hoop maar voor de beste nee. Oh, is het hij kan wel je gesmaakt op school mee bro. Ja, kan je dan? Ja, mijn bro, we carrière nummer mee bro. Nee man, mijn bro. Oh nee man, wat is hij kan lekker recht. Oké, mijn bro. Oh, je gaan krijgen nummer mee bro, wat is die? Hallo dame. Hallo, Hoe gaan het? goed, dank je zelf. Oh, nee, zeker. Oh, nee, is mooi man. Dank je. Mag ik een nummer krijgen dan? Nee, ik heb een boyfriend. Oké, ja, maar wat tegen morgen zullen doen? Dat is fijn. Oké. En nou kom ik dan nog zo kwaad bro. Ja, je gaat komen mee bro. Zet waar het gezegd? Hij kan zeggen, je hebt een boyfriend. Hé, je kan eens recht kom bij kant bro. Hoe maak je dan? Fuck jou. Dat is een mast, haast die kunt. Away, maak zo. Hallo, maak goed. Oei, bro, los me op van die. Yo, awake, wat gebeurt er? Ha mee bro? Ik zie me bro. Je raar zit, zei je weg. Yo, kom eens gaan niet helpen. Jongen bro, zie dan hij mee zitten gaan. Yo, bra. Is het misschien niet zelf guys ook zo terug ik neem Zie je er mee bro? Awake, kom eens gaan zeggen, maar bra. Jouw slag is. Oh, Dat is alles nog duidelijk, bro. Nee, maar net die kan wat zoeken voor dingen, zie man, weet je hoe dingen die kan wie zijn. Hier nou nog die way die fucking baie rock man.
Jy het gesê jy gaan kom. Away, waaruit, Jurk? Ha? Away, hier zijn man. Kom, Zay. Tijd voor klom dingen, Zay. Kom. Tingnan mo, ma. Here, laat julle my nou skrik weggaan. Als het op iets slechts afkomt. Wat? Een meisje was nou ontvoerd. Hele Kayla. Kayla. Ja, ma. Here, jong, wat sê jy my nou te goeie speeder bel? Julle registrasienommer, julle die kar. Wat? Ja, ma. Er was een fout is. Julle registrasienommer gesien? Ja, ma. Okay. Speeder Bosman? Ja, is mevrou Jansen, ja. My kinders het nou net weer 'n kidnapping gesien. Hier onder in my straat, ja. Hoe sê julle, wat se kar was dit geweest? Er was een fout is, ma. Ja, hier in my area. Kan speeder gou kom? Okay, ja. Nee, hulle is nie by my, ek gaan hulle jou, ja. Okay, dankie speeder. Ja, wat sê julle my nou? Mevrou Jansen, Ja, speeder. ek is nou so jammer dat ons nou weer eens hier moet by mekaar kom. Selfde situasie. En ek het nog eens kans gekry om mevrou se saak, sy dogter se saak aandag aan te skenkie. Jy sê jou seun het gesien dat 'n soortgelyke geval gebeur vandag? Ja, meneer. Wat het gebeur? Ek en my vriende van sy huis af geloop. Verby Kayla geloop. Ons vir Kayla gegroet ook. Ons sy effentjie van haar afloop. Toe kom haar fout is verby. Jy nommerblad daar vir my? Ja, meneer. Wat was dit geweest? Dat was KMX Hoe was? KMX 755 755 EC. EC. Oké. Wat het toe verder gebeur? Hij had een bootje uitgeklim met een blauw skipper en een blauw broek. Beginnen trekken aan Kayla. Kayla aan die kar gegooid. Ja, meneer. So jy het die drywer gesien nie? Nee, meneer, maar misschien mijn vriend zou weten. Oké, en wat is jou naam? Leroy. Oké, dat is nog net vir die record, né? Leroy en jou van? Jankies. Jankies. Oké, so sê my gou wat jy gele gesien, wat het gebeur? Jy het beskrywing van hom also? Hy is so donker van kleur, hy het baard. Oké. Hy het baard donker van kleur. Hy het 'n hoed opgehet. Ek kan nie presies onthou watter tipe top het hy aangehet nie. En ons was so skok. Verstaan nie. So is er nog niks anders wat jy kan dink nie, wat jy gesien het nie. Meneer, is af wat ek nou kan onthou by die oomblik. Oké, ek sê julle wat, julle kan maar gaan. Ek sal julle weer kontak. Ek het mos nou jou nommer. En ek gaan mos nou maak kontak en so gaan ek jou mos nou nie aan kry. Oké, julle kan maar gaan, oké? Dankie. Ek dink ek het nou genoeg by die seun en hy ander ouetjie nog gekry. Wat ek sal nou teruggaan en weer teruggaan na die drawing board toe. En kyk of die saak en mevrou se dogter se saak miskien enige verwantheid het, né? Oké? Maar mevrou moet weet dat ek alles in my vermoë sal doen. Né? Om te kyk of ek mevrou kan help in my persoonlike hoedanigheid ook. Want ek myself het dogters. En ek sit myself in u skoene. Oké? Regs. So, al wat jy moet weet is, ek voel het saam met die. Ek kan amper sê, ek gaan dieselfde ding deur wat mevrou deurgaan. Dus ek sê, ek het ook dogters. Oké?